Goedemorgen. Welkom bij de IBOP in Bokstel. We gaan beginnen met de eerste combinatie. En de eerste combinatie is Suzanne M. van Slothoeven met Sterre van Duren. Sterre, als je zover bent, mag je starten. AXC binnenkomen arbeidsdraf, C linkerhand. AXC binnenkomen arbeidsdraf, C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M overgang arbeidsstap. C M overgang arbeidsstap. B afwenden, E linkerhand. B afwenden, E linkerhand. Tussen C en M arbeidsstap. B afwenden, E linkerhand. B afwenden, E linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. K, A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links. M, C arbeidsgalop links. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. K, A overgang arbeidsdraf. FE van hand veranderen. FE van hand veranderen. EBE grote volte hals trekken. EBE grote volte hals trekken. Tussen E en H teugels op maat.
BEB, grote volte, enkele sprongen, middengalop. BEB, grote volte, enkele sprongen, middengalop. FA, overgang arbeidsdraf. FA, overgang arbeidsdraf. KXM, van hand veranderen, middendraf. KXM, van hand veranderen, middendraf. Tussen E en K, overgang arbeidsstap. 1K, overgang arbeidsstap. 1K, overgang arbeidsstap. KAF, paard de hals laten strekken. KAF, paard de hals laten strekken. F, teugels op maat. F, teugels op maat. FXG, wenden. F, teugels op maat. FXG, wenden. Tussen X en G, halt houden en groeten. Tussen X en G, halt houden en groeten. We hebben gekeken naar Suzanne M. van der Slothoeve met de Sterren van Duren. Sterren, je hebt er netjes voorgesteld, een hele correcte proef neergezet. De stap is heel taktmatig, ze heeft wel ruimte, maar ze zou nog wat meer bodem en wat meer door de lijf mogen stappen. De draf is heel correct, maar ook daarin zouden we net wat meer activiteit willen zien en wat meer afdruk. De galopade, iets meer lichaamsgebruik en vooral in de linker galop. In de rechter galop was zeker beter, sprong ze meer de berg op en had ze wat meer balans. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 7, galop een 7, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakel een 7, impuls een 7, totale score van 77 punten. Dan gaan we nu kijken naar nummer 2, in Maan van het Brullenhof, met Isabelle Vromans. Isabella, als je zover bent, mag je starten. Succes! C, linkerhand. C,
G-lende tussen X en G, Halfhout en Goeten. Tussen X en G, Halfhout en Goeten. We hebben gekeken naar Maan van het Brillenhof met Isabelle Vromans. Een grote merrie met veel body, wat makkelijk door de baan heen draaft. De stap is ja, in de tak toch een beetje kwetsbaar zo af en toe. Maar goed, we hebben ook wel weer een paar mooiere passen gezien. De draf, Merrie heeft een mooi voorbeengebruik, goede techniek in het achterbeen, maar miste nog wel wat kracht achter. Dat zien we ook in de galopade wel weer terug. Achterbeen sluit wel goed aan en ze springt ook wel de berg op, maar mist dan nog wat activiteit vanuit het achterbeen. We komen tot de volgende cijfers. De stap een 6, de draf een 7,5, de galop een 7, houding en balans 7,5, souplesse een 7, schakelen 7,5, impulsen 7,5, totale score van 78 punten. Dan gaan we naar First Class een Birkenmoze van Bernadette Roze. En ik hoop dat ik het allemaal goed uitspreek, hè, want ik spreek ook geen Fries. Succes als je zover bent.
We hebben gekeken naar nummer 3, First Class Birkenmozen, met Bernadette Rozen. Bernadette, ze was wat gespannen in de bovenlijn. Dat had je een beetje de hele proef, waar je een beetje tegen de spanning ook aanliep. Bleef zich daardoor wat vasthouden in het ruggebruik. En de stap wel correct in de takt, maar zou ze ook nog wat losser mogen laten en wat meer over mogen stappen. De draf heeft wel activiteit in de benen, maar mag meer tot dragen komen, meer gewicht opnemen. Dus ook weer dat stukje ruggebruik. En dat zagen we in de galop ook terug, dat ze zich wat vasthield en wat meer souplesse mocht tonen. Ze springt wel te veel opwaarts, maar ze mag meer rollen in de galopade, wat meer opwaarts-voorwaarts springen. Ja, dus dan komt die galopade wat beter tot zijn recht. We komen tot de volgende cijfers. De stap een 6,5, de draf een 6,5, galop een 6, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6,5 en impuls een 7, een totale score van 70,5. Dan gaan we nu kijken naar nummer 4, Omelie van Lorena met Laura Roling. Laura, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar O'Malley van Laurena met Laura Roling. Laura, heel correct proefrijden, netjes voorgesteld. Paard heeft in de stap een takmatige stap en een activiteit, maar mist nog wat ruimte en zou wat meer uit de schouder mogen stappen. De draf heel correct, maar mist nog de kracht vanuit het achterbeen en zou daarin wat meer gewicht op mogen nemen. De galopade, hij springt heel extreem de berg op, maar mist nog wat meer de sprong naar voren. Dus hij zou wat lichaamsgebruik mogen tonen in die galopade. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls een 7, een totale score van 73,5. Dan gaan we nu kijken naar Merrimeen van de meerkant, of van de vaartkant, sorry, met de Sterren van Duren. Sterren, als je zover bent, mag je starten. Wil je beginnen? Ja. AXC binnenkomen arbeidsdraf, C linkerhand. AXC binnenkomen arbeidsdraf, C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. B afwenden. B afwenden. E linkerhand. B afwenden. E linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links. KA overgang arbeidsdraf. Tussen M en C arbeidsgalop links. MC arbeidsgalop links. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. EBE grote volte, enkele sprongen middengalop. KA KA
CM arbeidsgaloppen rechts. BEB grote volte, enkele sprongen middengalop. BEB grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A overgang arbeidsdraf. FA overgang arbeidsdraf. KXM van hand veranderen middendraf. KXM van hand veranderen middendraf. EK overgang arbeidsstap. EK overgang arbeidsstap. KAF paard de hals laten strekken. KAF paard de hals laten strekken. F teugels op maat maken. F teugels op maat maken. FXG wenden. FXG wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. FXG wenden. XG halt houden groeten. Ik moest jou voorlezen. Oh, de volgende. Oh. Ik kan het zeggen, hij is wel verkouden, maar zo erg dat is mij niet. Nee, ja, ik moest iemand voorlezen, maar ik weet niet wie. Oh. Ja, ik zag het. We hebben gekeken naar Merrimeen van de vaartkant met de sterren van Duren. Nou, paard oog nog wat groen. Ze drukte zich tijdens de proef steeds een beetje omhoog en dan drukte ze zich een beetje die rug wat weg. Dus dat was wat jammer. Daardoor missen we toch wat souplesse, een beetje losgelatenheid. De stap die was wel takmatig, had ook wel ruimte. De draf, daarin zou het achterbeen wat meer onder de massa mogen treden en wat meer het gewicht op mogen nemen. Dus ook wat mooier over de rug mogen gaan. De galopade, daar had ze wel sprong, maar daar houdt ze ook in de galop de bovenlijn nog echt te vast. Voor een mooiere sprong en een mooiere afdruk.
Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans 6,5, souplesse een 6, schakelen 6,5, impuls een 7 en totale score van 72,5. Dan gaan we kijken naar nummer 6, Rietske Rosanna K. met Chrissy Houterman. Chrissy, als je zover bent, mag je starten. Succes! AXC binnenkomen in arbeidsdraf. AXC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte, 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M overgang arbeidsstap. B afwenden, E linkerhand. B afwenden, E linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen K en A overgang arbeidsdraf, draf. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen. Tussen M en C arbeidsgalop links aanspringen.
We hebben gekeken naar nummer 6, Grietske Rosanna K. met Chrissy Houteman. Op zich netjes voorgesteld door Chrissy. Het paard zou wat in zijn hele lijn wat meer opwaarts mogen bewegen. Ja, zowel in stap, draf als in galop. De stap is in de takt wat kwetsbaar. Ze brengt wel het voorbeen wel heel goed weg. Hè, wel mooi vanuit de schouder, maar de takt is wel echt een aandachtspuntje. De draf is correct, maar mist daarin afdruk, activiteit en nog wat kracht. De galopade zou ze wat mooier de berg op mogen springen. Blijft een beetje neerwaarts en heeft ook nog veel snelheid nodig om te galopperen. En dus ze mag in het geheel gewoon meer opwaarts mogen blijven. De stap een 6, de draf een 6, de galop een 6, houding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls een 7, totale score van 67,5. Dan gaan we kijken naar nummer 7, Inske van de Heide met Francine van de Venne. Francine, als je zover bent, mag je starten. Succes! Mag ik nog een rondje? Ja, je mag gewoon. Ja? Ik zal een rondje dragen, dan roepen we wanneer je wil beginnen. Ja. Wil je beginnen? Ik wil er al één keer langs. Oh, je moet beginnen. Dus even naar voren draaien en dan. AXC, binnenkomen arbeidsstraf. AXC, binnenkomen arbeidsstraf. AXC, binnenkomen arbeidsstraf. C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volte. EBE, grote volte. FXH, van hand veranderen, enkele passen middendraf. FXH, van hand veranderen.
3 bogen. C. Slangenvolte 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. C, M, overgang arbeidsstap. B, afwenden, E, linkerhand. B, afwenden, E, linkerhand. Tussen K en A, arbeidsdraf. K, A, arbeidsdraf. Tussen M en C, arbeidsgalop links. Tussen M en C, arbeidsgalop links. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengalop. E, B, E, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A, arbeidsdraf. K, A, arbeidsdraf. F, E, van hand veranderen. F, E, van hand veranderen. E, B, E, grote volte, hals trekken. E, B, E, grote volte, hals trekken. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen E en H, teugels op maat. C, M, arbeidsgalop rechts. C, M, arbeidsgalop rechts. B, E, B, grote volte, enkele sprongen middengalop. B, E, B, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A, arbeidsdraf. F, A, arbeidsdraf. KXM, van hand veranderen, middendraf.
We hebben gekeken naar nummer 7, Inske van der Heijden. Met Francine van de Venne. Francine was in het begin een beetje kijkerig. En daardoor ging je misschien een beetje te behouden rijden. Er kwam er niet echt wat uit wat je misschien had willen laten zien. Want we misten de gehele proef, misten we eigenlijk de impuls. En het stukje mooi, lekker naar voren draven, dat misten we in alle 3 de gangen. En de stap is wel taktmatig en ze heeft ook wel ruimte. De draf is over de benen heel correct, maar ook daarin mist hij toch wat activiteit. In de galopade, ze springt wel de berg op, maar missen we de impuls en het stukje sprong naar voren. Dus we zijn op de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6, galoppen 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 6. En de totale score van 70. Dan gaan we naar nummer 8, Frederike uit de Frieske Krieten, met Suzanne van der Laan de Vries. Suzanne, als je zover bent, mag je starten.
We hebben gekeken naar Frederike uit het Frieske Grieten met Suzanne van der Laan, de Vries. Suzanne, heel netjes je proefje voorgereden, maar nog net iets te behouden. Je moest er ook wel heel hard aan rijden om er voorwaarts te houden, zagen we. En dat deed je op een hele nette manier hoor. Maar je moest er gewoon wel heel veel aan rijden. Ja, dat zagen we in de stap terug. Hè. En ze stapt heel takmatig, maar moet ze net meer doorstappen, met meer impuls. De draf mag ze meer gewicht opnemen vanuit het achterbeen, ook wat meer activiteit tonen. En in de galoppade meer sprong en daarin ook weer meer uit zichzelf door willen galopperen naar voren en het gewicht opnemen. We zijn dan ook tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 6, galop een 6, houding en balans een 6, souplesse een 6, schakel een 6, impuls een 6, een totale score van 68. Dan gaan we nu kijken naar nummer 9, Mona van de Vaartkant met Sterren van Duren. Daar is ze weer. Sterren, als je zover bent, dan mag je weer starten. Succes! Roep maar eens sterren. Dat snap ik. Wil je nog een rondje? Ja. Gaan nesten, hè? Ja. AXC, binnenkomen, arbeidsstraf. C, linkerhand. AXC, binnenkomen, arbeidsstraf. C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volte. EBE, grote volte. FX gaat van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. FX gaat van hand veranderen, daarbij enkele passen middendraf. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. CM, overgang, arbeid, stap. CM, overgang, arbeid, stap. CM, overgang, arbeid, stap. B, afwenden. E, linkerhand. B, afwenden. E, linkerhand.
EBE, grote volte, enkele sprongen middengalop. EBE, grote volte, enkele sprongen middengalop. KA, overgang arbeidsdraf. KA, overgang arbeidsdraf. FE, van hand veranderen. FE, van hand veranderen. EBE, grote volte hals trekken. EBE, grote volte hals trekken. EH, teugels op maat. EH, teugels op maat. CM, arbeidsgaloppen rechts. CM, arbeidsgaloppen rechts. BEB, grote volte, enkele sprongen middengalop. FA, overgang arbeidsdraf. FA, overgang arbeidsdraf. KXM, van hand veranderen, middendraf. KXM, van hand veranderen, middendraf. EK, overgang arbeidsstap. EK, overgang arbeidsstap. KAF, paard hals laten strekken. KAF, paard hals laten strekken. F, teugels op maat. F, teugels op maat. FXG, wenden. FXG, wenden. Tussen X en G, halt houden en groeten. XG, halt houden en groeten. We hebben gekeken naar nummer 9, Mona van der Vaartkant, met Sterre van Duren. Ja, de gehele proef had je toch nog wat moeite om wat meer ontspanning te krijgen, wat meer over de rug naar de hand toe. Dus het bleef een beetje zo gespannen, toch die rug wat wegdrukken. Dat zien we natuurlijk in de gangen ook wel wat terug. De stap was het eerste gedeelte een beetje kwetsbaar, blijft ze wat kort en wat strak. En mist ze wat ruimte en lichaamsgebruik. De tweede gedeelte in het eind zagen we wel dat het wat beter werd. De draf, ja, in het geel mag ze het achterbeen meer ondertreden, wat losser in de bovenlijn en wat meer gewicht opnemen. En dat zien we ook in de galopade terug. In de galop heeft ze heel veel snelheid nodig om te galopperen. En zou ze zelf meer sprong mogen maken. In de stap geven we een 6,5, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6,5, impuls een 7, een totale score van 71,5. Dan gaan we denk ik nu de ring heel ietsje groter maken voor de menproef. En de menproef wordt gereden door Renate Roling en met Noorke van de Slachterdiek.
Dus als alles gereed is, dan zien we Renate in de ring verschijnen.
We hebben gekeken naar de laatste combinatie. En dat is Noorke van de Slachterdiek met Renate Roling. Renate een nette proef gereden. De stap. Het paard heeft een ruime stap. Is goed en taktmatig en actief. Zou nog wat meer lichaamsgebruik mogen tonen. De draf zou er nog wat meer gewicht op mogen nemen. En het zweefmoment zou nog wat mooier mogen zijn. De galop. Ze springt goed de berg op. Maar mist hier ook nog wat draagvermogen in die galopade. Dus we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, de draf een 6,5, galop een 7, houding en balans een 7,5, souplesse een 7, schakelen 6,5, impuls een 7,5, een totale score van 78. Nou, dit was de laatste combinatie. Dit was de IWOP in de Bokstol. We willen de mensen hier van Manege de Lange Spier bedanken. Dat we hier gebruik mochten maken van de accommodatie. En alle deelnemers bedankt. Tot de volgende keer weer.